En het heeft me ook zeer ontroerd. Ik moet haast een beetje huilen. Ik houd enorm van het leven, ik houd van mensen. Maar mij is verteld, ik heb ook doorgegeven dat ik ongeneeslijk ziek ben. En een aantal uitzaaiingen in mijn lever die zorgen voor een genomale uitgang. Dat ik iedere dag een beetje weer geconfronteerd word. Ongeneeslijk, maar onvoorstelbaar. Onvoorspelbaar. Dus ik weet niet die weer hoeveel jaren of maanden of hoeveel dagen ik er nog mag zijn. Ik ben er nog en ik geniet, eerlijk gezegd, iedere dag van het leven en ook vandaag. Dubbel, driedubbel, zesdubbel. Ik weet eigenlijk niet zo goed waarom mensen op het idee zijn gekomen om dit te organiseren. Het zou ik echt niet weten, maar ik vind wel, doe dat heel vaak. Niet alleen voor mij, maar er zijn zoveel aardige en goede mensen hier zo. Doe dat. Het zou meer moeten gebeuren. Het is gewoon goed als we tegen elkaar zeggen hoe kostbaar en hoe waardevol wij zijn. En ik heb nu 3 speeches gehoord en ik moest haast een beetje huilen van wat een prachtige dingen daar over mij gezegd. En dat is eigenlijk wel heel leuk dat ik dat nu hoor en niet als ik in de kist. Ja. Het stikt hier dus van een aantal etterbakken. Hier. Maar nog meer van parels. Nog meer van parels. Etterbak en parels. En de meeste van hier weten dat we zowel een etterbak als een parel zijn. Dat weet ik ook van mezelf. Wat maakt je mee van je uitvaart en zou je niet heel graag horen wat ze allemaal over je zeggen? Nou, ik zoek naar redenen waarom mensen zoiets doen. En daarom heb ik gezegd, vooruit dan maar. Vooruit met de geit, ik kom. En ik noem een paar dingen die ik heb en die ik net zo goed of nog beter bij anderen vind. Allereerst, ik ben een rommelaar en een ritselaar. ik ontmoet heel veel van die rommelaars en ritselaars hier in de buurt. En gelukkig zijn er ook wel een paar mensen die dit allemaal heel nauwkeurig doen. Gelukkig in de provincie. En dat is lastig en onvoorstelbaar dat ik dat ben, maar het wel helpt mij wel om hier thuis te zijn. Leven, het rommelen en het ritselen. En er komt nog heel wat in stand hè, door dit soort dingen. Net als vele anderen zoek ik naar verbanden. En ik zie ook heel veel verbanden. Natuurlijk ben ik lid en vertegenwoordiger van de kerk die voor verbanden staat. Weet jullie dat als je niet zoveel van weet? Weet je in ieder geval dit, hè, dat ze voor verbanden staan. Hè. Even kijken waar ik nou ben. In mijn opvatting sta ik voor een God die van alle mensen houdt. Dus ik hou haast van alle mensen, maar niet zoveel als God houdt. De club die dat wil zeggen en dat ook intensiever mag beleven, was hier ooit heel talrijk. Dat weten misschien sommige mensen. Ouderen weten dat ze heel talrijk waren. Nu zijn we klein, maar wel staan en leven hier met heel veel overtuiging. Dus zeker. Jullie allemaal. Het is fijn dat jullie er zijn. Ik heb niet zo geleefd dat ik veel overhoud. Ik bedoel, wat je als een erfenis zou mogen beschouwen. Mijn ouders hielden toen ze stierven ook al niet zoveel over. En toen zijn we bij elkaar gaan zitten en zeggen, ja, God, wat hebben we nou eigenlijk gekregen van mijn ouders? En dat waren toch, ja, het was niet zo financieel, het was meer zo vertrouwen en liefde en aandacht. En we kwamen er dus achter dat ze prachtige dingen achterlieten. Vertrouwen in de mensen, in het leven, in jezelf, in God. En dat was natuurlijk gastvrijheid. Wij waren, zoals sommigen weten, we waren met z'n 13 kinderen hadden ze. En er kwam ook altijd wel iemand bij. Bijvoorbeeld, ik ontmoet nog wel mensen die zeggen, oh ja, ik kom wel bij jullie eten. En ze konden ook blijven slapen, maar ja, we sliepen al met z'n 2 of 3 in een bed, dus zei schuif maar een eindje op. Gastvrijheid, nog steeds, ja, vertrouwen en gastvrijheid zijn dingen die ik graag, die ik eigenlijk ook zou willen overlaten aan mensen, als dat zou kunnen. Hè. Dus veel te erven valt er niet bij mij, maar misschien dat voor een klein beetje. En natuurlijk, ik zou dat heel, heel graag willen overlaten aan die vele parels. Dankjewel dat je me daar aan herinnerd hebt. Dat vind ik ook echt, hier in de buurt. En ik wens u zeer alle goeds toe. Niet alleen verbondenheid, gastvrijheid, vertrouwen,
maar ook een heel goed en gelukkig leven. Net zoveel goede mensen om u heen als ik dat mag beleven. Een goede en fijne dag en hoop en shine en Sakaya en...